zonovergoten Heerlen. Follow the leader. Daar gaan we. Hoppa! Ja, Smullen met Wim. Vandaag live vanaf de schaatsbaan hier in Heerlen. Wintertijd, het zit er bijna op. Tot en met 7 januari kan hier nog geschaatst worden. Dan is het Sense, dan is het Sloes, dan is het afgelopen. Maar in ieder geval een reden des te meer om tussen al die opgewonden mensen die hier rondjes rijden en voorbij vliegen en nieuwe records breken. Hier wordt de nieuwe Sean Haanappel, de nieuwe Sjoukje Dijkstra geboren. Hier zijn talenten, kijk maar eens hier wat hier allemaal voorbij vliegt. Niet meer normaal. Ik zorg dat ik weer veilig aan de overkant kom. Maar ik zou zeggen, ik roets niet uit. Ik ben wel het nieuwe jaar geroetst. Allemaal de beste wensen natuurlijk ook namens heel RTV Parkstad. En de cameracrew van me. Ik zou zeggen, een reden des te meer om lekker te blijven zitten en niet te vallen op het ijs. Voor deze aflevering van Smullen met Wim. I'm coming! Ja, ik zou even bij Paul, u kunt wel van de boekensteun, we zijn er wel eens naar binnen gelopen. Dat is een plaats waar je boeken kan inleveren en boeken heel goedkoop kan kopen. En dvd's en cd's, altijd wat uit te halen voor tegen waanzinnige prijzen. Bijna voor niks, bijna krijg je nog geld mee. Paul! Beste wensen. Beste wensen voor jou. Iedereen in Heerlen. En de beste boeken natuurlijk. Beste boeken bij ons, bij Boekensteun. Ja. Ben je het jaar goed doorgekomen? Heel rustig, hè? Ja? Ja. Volgens mij. Heel klein. Heel klein boekeltje. Dat zou een Jägermeister of zo zijn geweest. Sambuca. Met ouderwets een koffieboon erin. Alleen maar Sambuca. Alleen maar Sambuca, ja? En de fles leeg? Nee, ik heb nog. Dus wie wil? Moet je even het adres doorgeven, dan heb je dadelijk vol zitten. Oh, dat geheim. Hé jong, maar het weer wil niet hè? Nee. Ook in 2024 regen, regen en nog meer regen. Pas januari, ja. Dus we hebben nog een heel jaar te gaan. Dus misschien wordt het nog wel mooi. Ik weet ook eens goed dat iemand in Ierland aankwam. Of in Schotland. En die kwam van de vliegtuigtrap af, stond er een kind. Toen zegt hij, regent het hier al lang? Dan zegt dat jongetje, ik weet het niet, ik ben pas 5. Ja, hier ook een beetje, hè. En gaat het hier ook op blijken, inderdaad. Paul. Vanaf november een beetje regen, hè. Dus valt mee. Hebben we wel grondwater genoeg? Ja, tot de zomer, hè. En dan is het weer paniek. Ja, dan moeten de boeren weer stoppen met... Ja, het is weer voorbij het feest. Hé jong, fijne dag. Ja, jij ook. Adieu, wa. Een heel fijn jaar alvast, hè. Als ik niet meer zie. En dames, de beste wensen. Ja, ook zo meneer. Ben u de dagen goed doorgekomen? Ja, heel goed. Vuurwerk, geweldig vuurwerk. Mooi vuurwerk. Hebben jullie vuurwerk afgeschoten? Nee, niks ervan. Wij kijken. Geen geld of te gevaarlijk? Ook dat. Ook. Ja, vooral met die harde knallen tegenwoordig. Hè. Oh, het is wel mooi vuurwerk. Maar als even een hoop gaat, die blijft zo tot 1:30 alleen maar zo knetteren zo, weet je. Niks te leuk in. Alleen maar zo ergens lawaai maken. Ja, maar wij als kinderen hadden vroeger een bus met kabiet, dat was het. En kijk nog op televisie, vind ik leuk. Hè? Ja, met de kabiet. Kabiet schieten. Zeker, vind ik leuk. Dan moeten we dan heel ook maar gaan invoeren. Ja. Maar we gaan door, jongens. Hoi. Daar gaan ze. Heerlenaren, het gaat jullie goed dit jaar. Het wordt een superjaar, 2024. Parkstedelingen is het tegenwoordig. Parkstedelingen. Sinds wanneer? Sinds 1 januari. Sinds 1 januari zijn we dat helemaal Parkstedelingen. Een super 2024. goed doorgekomen, de beroemde nacht. Kijk maar. En niet bijgekomen. Jong en ongeschonden. Jong en ongeschonden, net als u. Wat zijn de voornemens? Dry January of wat hebben ze tegenwoordig? Voornemens heb ik het hele jaar door. Het hele jaar door. Niet alleen op 1 januari. Maar er komt nooit meer van. Nou, soms wel en soms niet. En daarom doe ik dat liever niet op 1 januari. Kun je iedere dag doen, hè? Stoppen met roken, stoppen met drinken. Ja. Was nog wat waar je ook mee kan stoppen. Fietsen. Jongens, het gaat jullie goed, hè? Adieu, wa. Wordt nooit meer wat, hè? Jawel. Ja, wordt het toch nog wel een Tuurlijk. keer? Denk u wel? Tuurlijk wordt 2024 Ach wordt... jong, moet je eens kijken wat het wordt. Ja? Je hoeft er niet te schamen. Wil je nog even de beste mensen overbrengen, de familie Ja. of zo? Ja, Is toch leuk? ja, aan de hele familie. Ja? Fijne jaarwens. Ja, gelukkig nieuwjaar. En beter weer. Ja, oh, als je dat maar weet. En rij voorzichtig. Ja, ook dat.
Ik kom eindelijk een man met een paraplu tegen. Eindelijk sta ik droog. Ja, dat is fijn. Hoe is het bij Q-Park in 2024? Wordt het duurder, goedkoper, beter? Beter en drukker hoop ik. In het dorp. Ja, maar goed, dat heeft niks met Q-Park te maken. Nee, dat heeft met het beleid te maken, maar daar hebben we het nou niet over. Hè. Ja, want ik zie bij een parkeermeter betaal je maar €1. Ja, dat is lekker goedkoop. Dat is wel maar van uur, hè? Dat is voor een uur, ja. Wij zijn ietsjes duurder, maar daarvoor is het bij ons ook beter en droog. En verwarmd. En verwarmd. En als je wil poetsen ze nog de auto. Ja, zonder meer. Geen probleem. Of even doorsmeren. Nee, dat kan ook nog. Hey, wil je nog even de beste wensen? Aan iedereen die ik ken de beste wensen voor 2024. 2024. Ja. Ook nog voornemens. Nee. 3 januari. Niet roken. Nee, 3 januari gaat niet lukken. Het zijn veel te veel prinsenproclamaties. Dan maak je 3 februari ervan. Oh, dan heb je weer carnaval. Dat is wel carnaval. Het wordt 3 maart. Ja, is sowieso de beurs leeg. Ja, zonder meer ook. Hey, addio, hoor. Adio, hè. Merle als eerste beste wensen voor 2024. Ja, jij ook? Ja, Jij ook. dankjewel. Maar jongen, aan iedereen even de groeten doen, de beste wensen. De beste wens voor 2024 en maak er een mooi jaar van. Nou, ik zag even bij Merle en Merle is een van de vrijwilligers van de wintertijd. Ja. Hoe is het gegaan, Merle? Goed, het is heel druk geweest. Echt heel druk. Dus, maar voor de rest gaat het prima hier. Ook heel gezellig. Dus, Ja, dat was heel gezellig. Ik ben zelf ook een avond hier geweest. Dat was super. Precies, super gezellig hier. Ja, zeker. En, ja, goed, het weer speelt niet mee natuurlijk. Hè? Nee, vandaag niet. Vandaag is het echt smerig. Ja, maar En op de glijbaan gaat dat een beetje. ja, Ook te nat. dat is nu te nat. Ik denk dat het nu drukste bezocht is. Dus ja. En hier in het wintercafé ook. Ja, maar vooral in de avonden. Nog een paar dagen is het voorbij, hè? Ja, tot zondag. En dan is het de laatste dag. Ja. En dan afterparty met alle vrijwilligers. Ja, eigenlijk wel hè. Eigenlijk moet dat gebeuren, hè? Vind ik een goeie. Ja. We gaan het in de groep gooien. Hey, werk ze. Dankjewel. Hoi. Doei. Ja, ik sta ook even bij de ijsmeester. Hoe is het ijs vandaag? Het ijs is vandaag een beetje aan de gladde kant. Het heeft veel geregend vandaag en er staat een harde wind, dus het is een klein laagje water. Maar het is goed aan het vriezen, dus tegen het begin van de avond moet het weer helemaal mooi ijs zijn. Dus als er water op komt, dan wordt het nog gladder. Dan wordt het nog gladder, ja. Dus dan kun je ook beter schaatsen. Dan kun je beter schaatsen, maar als je valt ben je natuurlijk wel een beetje natter. Maar dan kom jij met een handdoek. Ik kom niet met een handdoek. Met een föhn. Nee, ook niet. Nee. Ik kom hoogstens nog even koelen op het moment dat er een blutje erbij is gekomen. Maar hoe is het? Alles goed verlopen? Alles goed verlopen, ja. Zo goed als geen enkele valpartij. Een enkele valpartij kun je natuurlijk niet altijd voorkomen. Maar we hebben gelukkig EHBO hier, dus ja, op het moment dat er wat gebeurt zijn ze in ieder geval in goede handen. Okay, maar er is nog niks gebeurd gelukkig. Nee, Hey, succes. Let goed op en zorg dat het ijs goed blijft. Hè? dat zal ik doen. Heb je ook nog andere smaken? Chocola, vanille? Binnen wel, warme chocola met slagroom. Oké, dan gaan we daar naartoe. Bedankt. Ja, natuurlijk geen festival kan zonder de mensen van de EHBO, want die zie je overal tevoorschijn komen. En het mooiste is als ze lekker kunnen zitten en koffie kunnen drinken en dat ze niks hoeven te doen. Dat is het allerbeste. Precies, dat is het allerbeste wat we kunnen hebben natuurlijk. Want ja, anders dan moeten we altijd optreden. En ook daar zijn we natuurlijk vandaag. Maar zijn jullie met diverse groepen of lossen jullie elkaar af of hoe werkt dat? Nou, in principe zitten wij een hele dag hier. Dus van 's morgens 10 tot 's avonds 11. Maar er zijn ook mensen die maar een halve dienst willen draaien. Dus we hebben altijd een ploeg die de evenementen doet. Ja. Ja, nou met het weer zullen er toch nog wel wat valpartijen en struikelpartijen gebeuren. Hè? Het valt tot nu toe mee. We hebben geloof ik 2, 3 pleistertjes gehad tot nu toe. Maar meestal zijn het snijwondjes die de mensen hebben. En dat was het dan. Af en toe een kneuzing, maar het valt wel mee. Ja. Dus geen zware kant. Inderdaad, het is fijn dat er niet zo'n zware dingen gebeuren dat je daar een ambulance moet oproepen of wat dan ook. Dat is wel prettig. Ja. Maar hebben jullie wel alles bij jullie? Defibrillator, de hele reut en meteut? Wij hebben een AED bij ons, we hebben alle verbandmiddelen bij ons, dus we kunnen wel ingrijpen als het nodig is. Absoluut.
En jullie staan natuurlijk rechtstreeks als het nodig is met ziekenhuizen of met de ambulance of zo in contact. Wij kunnen wel inderdaad naar het ziekenhuis bellen om dan inderdaad info door te geven van goh, we hebben een slachtoffer hier waar met spoed iets gedaan moet worden. Ja. Is het nou op vrijwillige basis wat jullie doen? Dit is vrijwilligerswerk, ja. Ja, er zijn een x-aantal, wij hebben geloof ik iets van een kleine 20 personen binnen de vereniging die dit doen. Ja. Nou, wij hebben iedere maand in principe 2 uur een bijscholingsles. En dat hebben we 8 keer per jaar, dus we blijven zeker wel up-to-date. Ja. Nou, in ieder geval, jullie doen hartstikke goed werk. Wil je nog namens de groep EHBO de beste wensen brengen? Ja, dat zeer zeker. Ik wens iedereen een goede gezondheid voor dit jaar. En ja, hopelijk blijven de mensen gelukkig en heel erg gezond. Dankjewel. Dankjewel. Ja, ik zou ook even bij Luc van de organisatie, is wel vaker in beeld geweest bij ons. Dat is een van de vaste sprekers in ons programma. Luc, het zit er bijna op. Wat gaat er volgens jou anders doen? Laat ik eens anders beginnen. Ja, wat gaat anders doen? We hebben nog een paar dagen, hè? Dat is het belangrijkste. Hè? Dus we vinden dat de eerste dag eigenlijk, of ja, dat de lui die de eerste dag komen dezelfde ervaring moeten hebben zoals die de laatste dag komen. Dus daar ligt nog gewoon de focus op. En natuurlijk kan voor verbeterpunten van de lijstjes die we gewoon te analyseren en een goede evaluatie. En dan kijken wat er volgend jaar anders kan. Ja, want hier wordt bijvoorbeeld 1 buffet tekort, maar dat hebben we nog nog gauw opgelost. Hè? Ja, dat is wat we eigenlijk vanaf het begin doen inderdaad. Dat we willen gewoon een goede service bieden en dan als de weg naar de bar te lang is, dan maken we die korter. Simpele oplossing. Maar, en voor de rest nog kritische punten, aandachtspunten of zes even wat er volgend jaar eens gaat anders doen of een andere insteek maken of zo? Ja, het belangrijkste is dat ze kijken wat mensen willen in de winter en dat is gewoon schaatsen, warme chocomel, gezelligheid en een leuk avondje uit. En dat recept en dat is meer fine-tunen dan dat we grote dingen gewoon veranderen. Ja. Het enige wat we dit jaar hebben is veel regen, dus als dat nog anders kan. Elke dag is het vol. Of het nu honger is of hier is. 's avonds dan als er gaat gebeuren. Ja, dat is ook wat we willen. Hè. Wat we zeggen, de wintertijd is niet een evenement op zich, maar dat is eigenlijk de hele stad moet leven. Dus overdag, de lui die komen schaatsen, moeten toch even naar de winkel. En de lui die 's avonds naar de kroeg ingaan, die moeten toch even een half uurtje hier naar binnen, een half uurtje bij de andere kroeg naar binnen en weer een half uurtje een andere kroeg naar binnen. Eigenlijk zo ja, dat we met z'n allen wintertijd hebben. Niet alleen wintertijd de schaatsbaan en de bongert. Ja. Ja, maar het mooiste is ook voor elk wat wils, hè? Of het nu bluesmuziek is of van alles komt hier voorbij. Jazz, ik heb een kerstconcert gehoord, ik weet niet wat allemaal. Ja, dat is ook een van de uitgangspunten voor iedereen wat. En dat is inderdaad wat ze zegt, in een weekend een DJ met verschillende thema's. Maar inderdaad ook gewoon een blaaskapel of de doedelzakgroep. Die gewoon op de bongert hun eigen muziek laten horen aan iedereen die in de stad is. En dat is wel heel belangrijk. Ja. Een hele brede doelgroep. En eigenlijk proberen we echt voor iedereen iets te organiseren. En dat lukt aardig, al zeg ik het zelf. Ja. Ik kijk al uit naar de volgende, want dit wordt een fantastische editie. Ja, we zijn nog bezig, hè, Wim. Tot nu toe worden fantastisch, maar we maken hem even helemaal fantastisch af tot de 7e. Ja. En dan rust? Afwikkelen, afronden, hè. Dat kost ook nog even tijd. En dan carnaval is snel, hè. Dus daar gaan we door weer. En dan natuurlijk ook wel Koningsdag, dat organiseert er weer en zo gaat allemaal. Hè. Ja, het is niet dat we maar 1 ding per jaar doen. Nee, dus dat gaat er nou weer allemaal rollen. Maar eerst wintertijd, dan carnaval en dan gaan we weer verder. Ja. En de zomertijd kunnen we ook weer, maar dan moesten we de klok verroet zetten. Ja, dat organiseert zichzelf gelukkig, de zomertijd en de klok. Ja. Luc, dankjewel. Wil je nog de beste wensen overbrengen aan iedereen en nog even zeggen tot aanstaande zondag? Ja, zoals ze zegt, natuurlijk de beste wensen en alle goeds voor 2024 aan iedereen die kijkt, maar ook aan alle bezoekers die we hier hebben gehad. En we zijn, zoals Wim zegt, nog tot 7 januari tot 8 uur 's avonds open. Dus kom vooral nog even langs. Dankjewel, Luc. Succes!